Vanaf wanneer moet je een vaarbewijs hebben? Vanaf hoeveel pk? Nou, die vraag krijgen we vaak op de cursus of via de mail. Om daar een antwoord op te geven, dat kan niet zomaar. Hè? Want ik moet eerst even een paar dingen even uitleggen. Kijk, je vaarbewijs heb je nodig als je een schip hebt van 15 meter of langer. Dan moet je een vaarbewijs hebben. Of een snelle motorboot. En een snelle motorboot wil zeggen, dat is een schip wat sneller kan varen dan 20 km per uur. Het gaat om die 20. En dan gaat het om de motor. De motor, mechanisch voorbewogen schip. Stel ik een vaart 20 km per uur. Dus deze man, met die tuindersflat, en die heb hier een 30 pk motor in. Die kan geen 20 km per uur varen. Ik schat hem een kilometer of 12, geen 20. Dus heb geen vaarbewijs nodig. Nou, zou je diezelfde motor in die slomp bouwen? Ja, dan zou je wel 20 km per uur kunnen varen. Dus dan moet je wel een vaarbewijs hebben. Deze mensen, kijk, die hebben een motortje. Die zou waarschijnlijk wel sneller kan varen als 20 km per uur. Moet je een vaarbewijs hebben. Als ik zo goed kijk, dan zie ik hier een 8 staan, 8 pk. Ja, weet je wat? Die 8 pk, we zijn een beetje handig. Ja, van de 8, daar kunnen we wel een sessie maken. En dat kenteken, dat poetsen we er eventjes af. Geen snelle motorboot meer, heb ik geen vaarbewijs nodig. Nou, dat zou ik niet doen. Dat zou ik niet doen. Want de bekeuringen die liggen er niet om, hoor. Geen vaarbewijs, geen registratieteken, geen registratiebewijs. Oh, denk al gauw aan een 800 of 900 euro. Dus je kan beter je vaarbewijs halen. Dus vanaf hoeveel pk je een vaarbewijs nodig hebt, daar kun je helemaal geen antwoord op geven. Het gaat om de verhouding met boot en motor. Indien ik geen vaarbewijs heb, mag ik dan ook op het IJsselmeer varen? Nou ja, heb je geen vaarbewijs nodig, dan mag je overal varen natuurlijk. Hè? Dus het maakt niet uit, hè, of je op het IJsselmeer vaart. Je kan ook op het Markermeer varen, mag ook. Hè, of IJmeer. Je mag zelfs op de Waddenzee varen. Maar ook op de Noordzee, hoor, mag je ook varen. Ook op de Oosterschelde en de Westerschelde. Nou, je mag overal varen. Je mag in heel Nederland varen. Hè? Dus als je geen vaarbewijs nodig hebt, dan maakt het niet uit. En dan mag je overal varen. In Nederland. In het buitenland wordt een ander verhaal. Mag ik iemand anders laten sturen zonder vaarbewijs? Nou, dit is een klassieker. En die krijgen we tijdens de cursus, wordt er ook andere vragen over gesteld. Volgens het reglement, het binnenvaart politiereglement is namelijk zo dat de schipper is degene die de navigatie leidt. Dus hij hoeft niet zelf aan het sturen te staan. Je mag rustig iemand anders aan het sturen. Zorg er wel voor dat hij 18 is en dat je onmiddellijk kan ingrijpen. Kijk, dus dit gaat niet goed. Die vader, die laat zijn dochtertje hier sturen. Ah, meisje is geen 18. Dat gaat niet goed. Dat gaat niet goed. Kijk, daar hebben we hem weer. Zij heeft de vaarbewijs, zij is de kapitein en hij heeft geen vaarbewijs. Zij kan onmiddellijk ingrijpen, ja, dat mag, maar zij is de kapitein, zij bepaalt wat er gebeurt. Hij, die stuurman, die heeft niks te vertellen in het verhaaltje, dat mag. Ze kan onmiddellijk ingrijpen, hij is 18, ja, dat mag, dat mag. Ik heb een snelle motorboot die ik wil laten begrenzen. Mag ik daarmee varen zonder vaarbewijs? Nou, dat begrenzen. Dan moet je zo denken, dan laat je er een apparaatje in zetten, dat die boot geen 20 km per uur kan varen. Nou ja, als je geen 20 km per uur kan varen, dan heb je geen snelle motorboot. Dus dat mag. Dat mag. Je mag hem laten begrenzen, hoor. Maar, kijk, de politie is ook niet meer van gisteren natuurlijk. Hè. Vroeger, met een geheim knopje, dan kon je de knopje omzetten. En dan kon je wel weer aan de varen natuurlijk. Hè. En dan zag je de politie, zet je hem uit. Nee, ik hoor het niet meer. Ja, die vlieg gaat niet meer op. Je mag hem wel laten begrenzen, maar dan moet je wel een officieel document hebben. En dan niet degene die de boot verkocht heeft aan jou en die erop zit, ja, hij is begrensd. Dat werkt natuurlijk niet. Hè. Van de dealer of de importeur, als die man met de stempel erbij zit, officieel is hij begrensd en die man zet zijn handtekening, ja, dan kan hij geen 20 km per uur meer. Dus je hebt geen snelle motorboot. Ja, dan zou dat mogen. Dan zou dat mogen. Ik ben nog geen 18 jaar. Mag ik wel alvast mijn vaarbewijs halen? Ja, je vaarbewijs mag je wel halen. En ook als je geen 18 bent. Maar je mag nog niet varen. Je mag nog niet varen. Dus dit mannetje, ja, die moet nog eventjes wachten.
Kijk, dit zijn de leeftijden. De leeftijden. Minimumleeftijd. Dan de 16 jaar. 16 jaar, natuurlijk zijn er wat uitzonderingen. Maar laten we beginnen bij het begin. Kijk, heb je een kleine zeilboot, een roeiboot, een kano, een waterfiets? Dat maakt niet uit. En dat is geen minimumleeftijd. Heb je nou een schip met een motortje? En dat motortje die kan niet harder dan 13 km per uur varen. Dan moet je 12 jaar zijn. Dus die kinderen met een bootje zien varen met een motortje, ja, die moet allemaal 12 jaar wezen. Nou, dit mannetje, dat is geen 12 jaar. Ik denk een jaar of 8, denk ik. Dus dit mag niet. Je moet nog een jaartje wat wachten natuurlijk. Hè? Kan dat bootje nou sneller varen dan die 13 km per uur? Dan moet je 16 jaar wezen. En kan dat bootje sneller varen dan 20 km per uur? Dan moet je 18 jaar wezen. En een vaarbewijs. Dus je mag hem wel eerder halen, maar je mag nog niet varen. Mag nog niet varen. Dit was Matthijs, of dat is Matthijs. Dat was onze jongste leerling ooit. Ah, die was wel heel jong hoor. Dat was ook te jong hoor. Dat doen we ook niet meer hoor. We stellen nu voor de vaarschool, zeggen we nou, weet je wat, als je je vaarbewijs wil halen, zorg er wel voor dat de jongens of de meisjes minimaal een jaar of 15 zijn. En dan nog wel HAVO-niveau. Want heb je nou lager niveau, oh, dan heb je een hele kluif eraan hoor. Want het vaarbewijsexamen is flink moeilijker geworden tegenwoordig. Dus wij hebben het liefste vanaf een jaar of 16 en dan liefst nog HAVO-niveau. Maar dat kan wel, je krijgt je vaarbewijs nog niet. Maar dat kleine certificaat en ben je 18, dan lever je hem in. Je hoeft ook geen kennis meer te hebben. Maar ben je 18, lever je hem in en dan krijg je je vaarbewijs. In de volgende film, dan ga ik een antwoord geven op dit soort vragen. Waar en wanneer heb ik een vaarbewijs nodig? Deel 1 of deel 2 en ook in het buitenland.